Dit programma wordt mij mogelijk maken door Rijkswaterstaat en de nieuwe afsluitdijk. De Aarsluitdijk beschermt Nederland al haast 90 jaar tegen oerstremingen. Maar de dijk is ook belangrijk voor natuur, economie en verkeer. Bij het iconisch bouwwerk tussen Noord-Holland en Friesland jaren een soort verhalen. Van pioniers, huddewerkers, bewenners en skippers. Elk had zijn eigen verhaal. Dit is het verhaal van camping Het Wad. Midden op de Aarsluitdijk wordt al meer dan 60 jaar kampeerd. Als je hier voorbij rijdt, denk je van ja, staat een camping. Wat zoeken die daar? Je moet een paar steekjes los hebben, anders sta je hier niet. Terwijl dat voor ons als campinggasten ja, de meest mooie plek van de wereld is. Wat ooit begon als een plek dat je lekker visje kon en wild kamperen, is uitgegroeid naar het verste simmenverblijf van meerdere generaties kampeerders. Mijn man die ging hier vroeger al vissen toen we nog vrijgezel waren. Toen gingen we kamperen. Gingen we een tentje en dan stonden we hier met z'n vieren. Nou, op een gegeven moment gingen we dan weekenden heen, hadden we een caravan gekocht. En dit was één grote grasvlakte en stonden we dan hier. Nou, toen op een gegeven moment werd het steeds drukker en drukker. En toen kreeg je een beetje wildgroei. Maar ik zie dus daar nog een paar De 91-jarige Hajo Kloen is de langzittende kampeerder. 60 jaar. 60 jaar geleden? Ja, ben ik hier gekomen. Het was in 62 of 63. Dat durf ik niet meer te zeggen. Dat weet ik niet meer. Ik ben hier eigenlijk gekomen door een boekje van vissen. Dat stond in Reesandijk, daar kon je zo mooi vissen. En toen was hier niemand en toen ben ik hierheen gaan te vissen. En toen vond ik het hier mooi en dan ben gebleven. Ja, maar daar zitten dus al peren. Dus, kijk, want daar zitten die peren. En... Ja, wat moet ik ervan zeggen? Het is in mijn leven hier gewoond, laat ik het zo zeggen. Ik vind het hier geweldig. Oh, met de verbouwing of zo bezig. Jannie Norder komt al haar hele leven op de camping. Ja, met mijn broer en mijn zuster zitten hier. Dat is ook lekker, dat is mijn zoon. Het is allemaal hartstikke leuk. Ja, we staan ook al vanaf ik geboren ben hier. Dus dat is alweer 44 jaar. Er is geen stremend wetter en er ben net een soort verschennings. Toch is er genoeg te dwang. Je kan hier lekker zwemmen. Lekker in de boot, het IJsselmeer op en een beetje watersport en zo. Er is dichtbij een soort klein supermarktje, tankstation. Dan krijg je puzzelen en zwemmen, kraden rijgen. Ja, lekker in de kantine zitten, lekker bingo. Kinderbingo, gewone bingo. Het is heel familiair. Kom verder. Vroeger konden we nog een dansje doen, maar wegens corona kan dat nou niet. Elke nie een ken elkaar, helpt elkaar en zorgt voor elkaar. Als er iets is, je kan bij iedereen aankloppen, je kan overal naartoe. Iedereen kent iedereen. Is dat niet een beetje benauwend soms? Nee, dat heb ik nog niet als benauwd ervaren. Goedemiddag allemaal. Goedemiddag jongen. Kunnen we zo aan de gang? Ja, we gaan zo beginnen. Helemaal goed. Ik had plakage en dat zouden ze maken, maar nou maken ze er een heel nieuw dak op. Ze is altijd bezig en ze doet eigenlijk alles. Dus ze is je hartstikke lief. En ja, dat doe je hier gewoon. Doet iedereen dat hier op de camping zo? Onder elkaar wel, ja. Ja. Van mensen die elkaar helpen, worden ook altijd weer geholpen. Ja, als je iemand nodig bent, ja, dan helpt ze wel. Je bent hier nooit eenzaam? Nee. Hij is heel verdrietig. Zijn vrouw is een paar maanden geleden overleden. Als hij denkt, ja, dan moet hij houden. Nou, gerust. Als je geen verdriet had, dan zou ik niet normaal zijn. Hè? Op camping Het Wad is net één alleenig. Tenminste, als je de veriepen stenen. Maar sommigen komen ook helemaal niet in de kantine, die zie je bijna niet, die zijn heel erg op zichzelf. Maar dat mag ook. Ja, dat moet iedereen zelf weten. Die jongeren zijn erbij gekomen en die trekken hun eigen meer terug.
Die ouderen die waren veel, ja, hoe moet ik het zeggen, harmonieuzer, hè? Intussen is de omjouwing flink in ontwikkeling. De kampeerders hoop je dat ze nooit van haar Lietse paradieske afscheid hoeven te nemen. Nee, ik denk dat wel dat dat blijft. Ja. Hoort bij de dijk. Ja, dat hoort bij de dijk. Maar Ja, vind ik wel. ik heb er een hard hoofd in. Ik denk dat hier een hotel komt. Ja, nee. Ja, in de loop van de jaren. Ik weet niet hoe lang nog dat we hebben, maar in de loop der jaren dat hier een hotel komt. Dat zou zonde zijn, toch? Ja, eeuwig zonde. Maar wat de toekomst brengen zal, voor eerst stenen de kampeerders nog maar een soort willen midden op de Ausluydiek. Denk je dat je later hier ook zelf gaat staan, denk je? Misschien, ik zou het niet weten. Als ik een plekje nodig heb, zou het wel een optie zijn natuurlijk. Dit programma waard mij mogelijk maken door Rijkswaterstaat en de nieuwe afsluitdijk.